low. Jano. Kakkelan. Fucking kakkelan galing. Fucking kakkeluas. Jesus Christ. Ja, dat is John. Nee. Ik zit plat op mijn gat, why because ik voel aangeblad. Stemmen in mijn kop, wat ik is in de trance. Ik vang tokken op die dak voor mij. Platter als een bankie, wat mijn zakgeld voor die stress. Vriend en meisjes, heel te voeten, wat ook smaak voor lucht. Problemen wat ik face voor zussen epidemie. Stop bij pijp, kijk je stop bij pijp. Ik smaak verroekt, ik smaak verroekt. Ik zoek om groenses gras wat op die water strijdt. Ik zoek om in mijn systeem lijkt ze wordt getoast. Ik voel als een psychic wanneer ik hoor het stemmen. En ik lach voor dit. Die tijden zie ik weet als een droom wat loopt. The Walking Dead, kom feed my ganja. Laat ik transform die ganja, maak my hyperactive. Die kleinste goedje stel ik op, yes a detective. Mouse to the eye, not pointing finger at myself. Geef blessings vir die jamman, want they treat me soos a king. Everything is funny, not talking stand-up comedian. Lees soos ek lach voor die domste fucking goede. Leid hy toos zodat ek het in vrede rus. Lee achteroor, besig en lach vir die wereld. Everything is cool, breeze so summertime. That's my blood, guess what is ganja time. Borrelai bongs as ek bloed binnen my. Voel ek myself, ek is up and away. Daar so laat ek my eie wereld create. Een wereld wat ek in my brazen in play. Jen trek in haar zon, escape ik reality. Binnen een fantasy, aan koppen en afkoppen. Laat hulle koppen, dit is hy vrede shit. Kom my hoese deur, dis hy afgekiek. Soos kang voel, ek voel het bro. Bang aan my system, wat doen het aan my? Voel as my bloed soos een lente vallei. Geplant is ek, voel ek hoofd soos een vlag. Baie van julle soek my op die grond. Van my top op het top, wat my handen is rond. Oorstem in my kop, like ek wou jy sien. Getrouw aan die kant, geen cheater in me. Please marry January, please marry me. Where is stemme in my kop? Ek hoor die klokke lei. Now Mary Jane, would you marry me? Ik kan niet meer nie, ik niet te break. Ik voel gestrest, depress, want alles vreet aan my. Ik druk uit toos diep in my bek, ik kleef dit vast, die is my onbekleef en dit ek voel so nabra. Al die broers sê ek stop sy tas geroep, kan al die ganja. Ek voel dit nabra. Hoe fuck is nabra? Ek voel dit nabra. Altijd die doen is beperkt met die tijd. Ganja en ook al laat ek met de tijd. Asem in, zol op een zol, fase tijd, vaag. Nog een slapenstijd, wax off. Black knies, my oors plat gerook. Stenen kies, ek is lang gerook. Oh my Lord.